En vanaf Turner Pass in de Sierra gaan we weer terug naar Cascade Locks. Met de bus, maar ook weer met het vliegtuig. Washington, here we come. Ik weet het niet. Te veel keuze. Alles, wat is Mellow Yellow? Ondertussen nog allerlei visdranken uitproberen. Typisch Amerikaans. En voedselpakketten maken, want in Washington is het moeilijk om resupply dingen te doen. En daar stonden we weer. The Bridge of the Gods. Woehoe! Bridge of the Gods! Het is echt gehaald. De wandeltocht kan weer beginnen. Mount Adams, first view. Het is 9:15 ochtends en het zweet druipt van me af. Ik voel me net een fontein. Zie je mijn zweetsnor te komen? Hij heeft echt een parelende zweetsnor. Oeh. Hard aan het werk. Ja. Lekker Annie. Mhm. Wind. Ah. Dag 4 in Washington en De Pacific Northwest. Kenmerkend door veel regen, koude wind. Behalve nu. behalve nu. Ik denk dat het nog nooit op de trail zo ontzettend warm is geweest. Het zweet loopt letterlijk van mijn hoofd af. En dan is het nu 6 uur 's avonds. 7 uur 's avonds is het 7 uur. al. Maar gestaag gingen wij door, want wij wilden Washington ontdekken. In Washington zien we vooral gletsjers, naaldbossen, open velden en oud vulkanisch gesteente. Ondanks de hitte zien we dat de herfst nu echt zijn intrede aan het doen is. Daar zien we Mount Adams. Daar komen we vandaan. Daar is Mount Hood in Oregon. Bij de Timberline Lodge. En we gaan nu richting Mount Rainier. Super cool. Sure, ik kan niet wachten. Dit was misschien wel een van de mooiste stukken van de PCT. Knife's Edge. We liepen over een richel heen. Volgende wind, maar met een prachtig uitzicht. En uiteindelijk werd het een beetje te laat om verder te lopen en moesten we noodgedwongen kamperen op de richel. En we dachten dat de wind zou gaan liggen, maar dat viel vies tegen. Hoewel, het plekje was wel adembenemend mooi. We verlaten de tent. Het is 5 uur 's morgens. Het is echt niet normaal aan het waaien. En we zijn een beetje bang dat de tent stuk gaat. Dus we zijn spullen aan het inpakken. En vandaag gaan we naar White Pass.
Hikedays en traildays. En trail days. Zo, de wind is gaan liggen. We hebben nu een ander obstakel. Of probleem. En dat is dit. Sjoerd, wat is er aan de hand? Ik kan niet zo snel. Sjoerd is dus zijn rug gegaan. En nog 20 kilometer te gaan. De 20 kilometer waren vooral een mentale wedstrijd. In een soort trance is het me gelukt om de bewonerwereld te bereiken. Gelukkig hadden we al een paar dagen rust gepland op traildays. Sjoerd, hier droom je al weken van, hè? Wat ben je aan het eten? Broccoli. Broccoli. Zonder broccoli. Ik kan het heel goed Met heel zien. veel vette kaas. Lekker. Na een moeilijke lift kwamen we aan bij Trail Days, naast The Bridge of the Gods. Mensen met wie we honderden kilometers samen hebben gelopen, konden we hier voor het laatst weer zien. En ondanks een zere rug bestempelde Sjoerd dit als het nummer 1 feestje waar hij ooit is geweest. Woodstock 69 was er niks bij. Hier scheiden onze wegen weer. Wij gaan liften naar White Pass. Terug waar we zijn gebleven. Alex gaat hiken. Verder waar we gebleven waren dus. Met Sjoerd's rug ging het in ieder geval een stuk beter. We kozen voor een actief verder herstel. Dit bleek later een grote fout. Zo, hier achter me is de klim die we net hebben gedaan. En dan kunnen we nu eindelijk genieten van het uitzicht van Mount Rainier. Mount Rainier. Of Oh nee. de jas gaat uit. De jas gaat uit. De lucht is blauw. De lucht wordt blauw. Oeh. Woehoehoe. Nog steeds op de Pacific Crest Trail. Sjoerd is ietsje voor me uitgelopen. Maar we hebben iets minder goede ochtend gehad. Sjoerd, hoe gaat het met je rug? Heel erg slecht. We hebben echt ziek veel mazzel dat we een lift kunnen krijgen. 7 kilometer moeten we trotseren. In plaats van 55. Want dat ging ik niet meer redden. Nee, Ik denk niet zonder mijn rug echt helemaal stuk te maken. nee. In de Washington Alpine Club kwamen we tot rust. Deed Sjoerd zijn stretches. Maar met zijn rug ging het nog steeds niet helemaal best. Maar wel steeds beter. Na bijna een week rust en 2 chiropractorsessies leek Sjoerd's hernia weer redelijk hersteld. Klaar om het nog eens te proberen. 6 dagen verbleven in deze super deluxe blokhut. Het was een hele leuke tijd. Maar nu gaan we. Nu gaan we weer. En het regent hier. Dit is ons eindpunt. Dit is ons eindpunt. Het gaat niet zo lekker met Sjoerd terug. En We hebben 2 kilometer gedaan. En eigenlijk voelen we nu al, of voel ik nu al, dat dat hem niet meer gaat worden. Voor de rest. nee.
En we willen het niet riskeren dat Sjoerd zijn rug erger wordt. We gaan nu Dat is het niet waard. een wildernis in. Waar we de komende 3,5 dag geen zijwegen meer zijn. Dus waar we eigenlijk nu moeten kiezen, gaan we of 3,5 dag lopen of nu omkeren. En ik denk niet dat het 3,5 dag gaat lukken. Nee. Dus we gaan terug. En dan gaan we nieuwe plannen maken. Maar het is wel heel zuur. Ik wou dat ik 25 was. Oké, weer terug. Nee, Washington Alpine Club. Maar niet alleen. Wow! Het enige leuke was dat we Alexander nog zagen. Uiteindelijk hebben we besloten om 400 kilometer over te slaan, in Mazama nog een ket op te halen en dan een kort stukje de grens over te lopen. Dit einde van de reis was tevens het diepste dieptepunt dat we ervaren hebben. We hebben zoveel overwonnen. 3800 kilometer van bevroren voeten, prachtige uitzichten, regelrechte muggenhel, intense vriendschappen, dagen dat we uitgeput en in het donker de tent op moesten zetten. Alles hebben wij als team ervaren en overwonnen. Behalve de laatste 400 kilometer. Iedere vezel in ons lijf zei dat dit niet oké was. Dat dit dan het einde was. En tot overmaat van ramp was mijn rug weer volledig hersteld. Herkennen jullie dit nog? Een tijdje geleden alweer. 2 weken. 2 weken geleden stonden we precies op dit punt. Met En toen dachten we dat dit was hoe ver we zouden komen. Er is in de tussentijd is er heel veel gebeurd. Dat hebben jullie vast net gezien. Maar we zijn back in business. back in business. En iedere stap die we nu verder zetten, Gaan we een stapje dichter bij het eindpunt. Maar dan helemaal. maar dan echt. We gaan echt naar het Echt einde. helemaal. Echt naar het einde. Met een goede rug. Met een goede rug. Doet Hopen het weer we. perfect. We gaan rocken. We gaan rocken. 12 dagen? 12 dagen. 12 dagen aan het einde. 1 dag na je verjaardag. Of op mijn verjaardag. We moeten echt rennen. Echt rennen. Later. Onze lichamen waren afgepeigerd, maar Sjoerd's rug was weer oké. En we begonnen onze eerste dag spectaculair. Jullie weten wat er net gebeurd is. Vertel. We waren enorm verdwaald. We hadden een afslag van de PST gemist. En we waren 2 uur verder voordat we erachter kwamen. Dus we dachten met een omweggetje een andere pad te pakken terug de PST op. Maar dat pad was, hoe verder we kwamen, hoe slechter onderhouden tot er geen pad meer was. Dus we hebben net, we dachten 7 uur bij de camping te zijn. Het is nu 9:30. En we hebben midden door het bos hebben we gebushwhacked tot we in de verte een lichtje zagen. En toen dachten we, beschaving, Mensen. mensen. Toen zijn we door de rivier gerend. Bleek het een privécamping te zijn. Wij dolblij. Meteen een plekje gezocht. Kwamen er wat mensen uit de tent en zeiden, wat doen jullie hier? We waren hier verdwaald. Die hadden dus een eigen stukje bos hadden ze gehuurd voor een week. En wij stonden recht naast een tent. Stonden wij ons tentje op te zetten. Maar gelukkig waren ze heel lief. Er was ook een beheerder en een cabin was er. En die hebben ons even de weg gewezen. Verteld dat het stuk route dat we morgen nemen terug naar de PST, dat die goed begaanbaar is. En heeft ons gewezen waar een kampeerplekje is voor vannacht, waar we vannacht kunnen staan. Ja. En we gaan dus morgen een stukje lopen van de Dutch Trail. De Dutch Miller Gap.
De hot springs missen we wel. Dat is wel jammer. Missen we wel, maar goed. Ja. Ik ben al lang bij. En we hebben een appel gekregen. En Een stukje appel? kaas. Voor vanavond. Oké, we gaan de tent We gaan de opzetten. tent opzetten. Het laatste. Andere kant. We zijn blij dat we weer zijn teruggekeerd. Het voelde goed om weer onderweg te zijn. Dag dames. Nam, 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 nam. Welkom in Stevens Pass. Woehoe. Willen jullie zien hoe het water eruit ziet na 2 paar sokken, 2 onderbroeken en 2 shirts? Oh ja. Ik heb wel eens iets schoon. Het stinkt ook echt heel erg. Annie, wat is er aan de hand? Het is echt heel ver gelopen. Heel erg ver. 4000 kilometer. Wow. 4000 kilometer! Dat is echt heel veel. Dat is meer dan bijvoorbeeld 2000. Wow, echt waar? Wat cool. In Washington werd het vervolg van de PST nog spannend. De bosbranden kwamen gevaarlijk dicht bij het pad. Uh-oh. Het gaat nog goed. Maar voor hoe lang? Uh-oh. Oké, we zijn Yeah, so it's like bijna Masama. Hoe is die? it would be like 4. We zijn bij So Stie- that Stieken would in be de Zieken, buurt. afslag zieken. You know. En En- raad is wie we daar tegenkwamen. Yeah. Sierra Poop Dragons! Wow, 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 wow. En hoe vet was dat? Dat we weer mensen tegenkwamen waarmee we in de Sierra hebben gelopen. Woep woep. De laatste 3 dagen zijn aangebroken. Pak een beetje 100 kilometer naar de grens. En Washington verbaast ons weer. Want het is tropisch weer. Geen regen, geen sneeuw voor ons. Ja, Sjoerd? Party poop face. Woep woep. Nog 72 uur. Woehoe. 2600 miles. Woehoe. De laatste ochtend. En wat? Weet jullie wat voor ochtend? Oei, wie is er jarig? Annika is 28. Mocht ze willen. Feestjesochtend, yay. En, Feestjesochtend. en monumentdag. Woe. We gaan nog even wakker worden.
Shit. Someone peed here? 3, 2, 1. Happy birthday! It's going closer. Dit is precies het einde waar we in eerste instantie op hadden gehoopt. Bye, everybody! I only have a little bit of tears in my eyes. It's nothing. It's allergies. Going to Canada! Mama, USA. ...186 dagen, 6 maanden en 1 dag. Are you crazy? You can't go into the Sierras. One of my glasses fell off my face.